iedereen, vandaag heb ik voor jullie een superleuke video, namelijk een handtassenstash. Ik denk dat ik dat nog nooit eerder gedaan heb, maar mijn stash is toch wel redelijk uitgebreid geworden sinds de afgelopen jaren. Ik ben laatst ook wat meer into handtassen geworden en ik vind het ook gewoon leuk om bij ieder outfit een andere handtas te combineren. Ik heb ze hier allemaal bij me genomen, ik heb ze ook ineens uitgezocht, ik heb er een aantal weggedaan wat ik gewoon niet meer gebruikte. Dus nu is mijn stash ook weer helemaal clean. Ik heb ze ook eventjes geteld en ik heb 11 handtassen in totaal als ik alles meetel. En daar bedoel ik mee omdat ik ook eentje heb waar eigenlijk alleen je telefoon in past. Zo een tasje voor rondje te hangen, maar dat is maar zo klein. Dus dat is niet echt een handtas. Maar als ik echt alles meetel wat ik vandaag in deze video ga laten zien, zijn het er 11. En ben je benieuwd wat voor soort handtassen ik in mijn collectie heb? Kijk dan zeker verder. Als eerste heb ik deze grote tas van Ted Baker. Hij is licht roze. En deze gebruik ik eigenlijk vooral als ik middageten meeneem naar mijn werk. Ik eet altijd 's middags warm. En dan doet mama mijn eten altijd in een kom. En dat is letterlijk de enige tas waar die kom in past. Dus voor de rest gebruik ik hem nooit buitenshuis. Enkel echt voor naar het werk te gaan, omdat die gewoon groot is. Vroeger had ik ook een Ted Baker tas voor naar school. Ik denk zo 5 of 6 ml waar had ik zo eentje. Maar dan zo die plastic wat smelt als die in de zon stond. De hele tijd ook een trend geweest dat iedereen zo die Ted Baker tas had. Ik heb nu gewoon een, wat is dit? Leerachtig materiaal voor naar het werk, voor mijn eten in te doen. Dan als volgende heb ik deze hele mooie handtas van Armani. Die heb ik in december in Keulen gekocht. Een super mooie tas. Past ook veel in. Die ziet er zo uit. En hij heeft ook zo een middenvak. Dus je hebt een rits en dan heb je twee zijvakken waar nog losse dingen in kunnen. Er zit ook een band bij die ik wel nog nooit gebruikt heb. Die kan je dan nog bevestigen aan de tas en dan kan je hem rond je hangen. Maar ik vind persoonlijk bij zo'n grote handtas het niet mooi als dat echt rond mij hangt. Ik vind het mooier om die gewoon aan mijn arm te dragen. Hij heeft dan ook nog zo een knipper. Dat je hem dicht kan doen. Maar ik vind hem echt super mooi. Ik ben heel blij met die aankoop wat ik in december gedaan heb. Dus ik heb hem ook nog niet heel erg lang. Dus dat is ook een van mijn grotere handtassen. Dan als volgende heb ik dit hele leuke zomerse tasje. Die heb ik ook gekocht in Zakynthos, Griekenland. Heel erg leuk. Is zo van riet. Je kan ook het gouden... hoe noem je dit? Ik weet even niet de juiste benaming. Maar dit goud kan je er ook afhalen. En dan heb je eigenlijk zo een clutch. Zo'n klein tasje. Ook super leuk. En dit is de binnenkant. Hier past ook niet echt veel in. Je moet hier niet een hele portemonnee in gaan duwen. Maar op zich, als je gewoon je bankpas en je gsm en identiteitskaart rijbewijs, dan is het wel heel erg leuk. En zeker ook voor op vakantie te gebruiken. Dus die vind ik echt super schattig. Dan als volgende heb ik deze. En ik heb geen idee van waar dat die komt. Want ik heb die eens gekregen van de ouders van Elvin. Ik vind hem heel leuk met zo die herfstkleurtjes. Ik vind het ook echt een herfsttasje. Herfst, winter. Omdat het zo van die mooie donkere bruine tinten heeft. Gaat ook wel veel in. Zit ook nog een rits aan de binnenkant. Ik vind het wel altijd fijn als een tas ook nog zo'n extra rits heeft. En dit is dan de binnenkant. Het ziet er zo op het eerste gezicht vrij klein uit, maar er past een grote portemonnee in. Dan het handtasje wat eigenlijk, zoals ik daarnet al zei, niet echt een handtas is. Gewoon bij lange na geen handtas. Dat is zo'n klein ding voor rondje te hangen, waar echt enkel je gsm in gaat en wat kaartjes, bankkaarten of zo. Maar dit is bijvoorbeeld makkelijk. Ik zeg nu zomaar iets als je naar een pretpark gaat of op een citytrip. Dan hoef je niet met een hele handtas te sleuren en dan kan je gewoon enkel dit rondje hangen. Deze is van Michael Kors. En ja, die ziet er ook gewoon super leuk uit. Maar ja, dit telt eigenlijk niet echt als handtas uiteraard. Als volgende heb ik deze. En wie mijn Parijs vlog gezien heeft, weet dat ik deze 4 dagen in Parijs bij had. De meest handige tas voor een citytrip. Komt van de website Milamoon. Eigen website van Manon Tilstra. Dit zijn 2 tasjes. Die kan je ook nog losmaken van elkaar. Want als je deze dan los gebruikt, kan je die ook zo hier rond je schouder hangen. Heb je zo'n mini bag, wat ook weer helemaal hip en trendy is. Terwijl het iets was van jaren 90, denk ik zelfs. Dat is nu ook weer helemaal terug. En dan heeft het hier ook nog zo een klein portemonneetje eigenlijk waar je nog wat in kan stoppen. Klein geld of iets anders. Ik en Elvin deden hier onze metrokaartjes in van Parijs omdat die zodanig klein waren. En we ze niet worden verliezen, deden we hem altijd hierin.
En ja, dit is gewoon heel fijn omdat er echt ontzettend veel in gaat. Dit was ook fijn omdat ik in Parijs dus gevlogd had. Dus ik kon in één tasje mijn vlogcamera gewoon veilig steken. En in een andere tas mijn portemonnee en mijn geld. Dus dit is zeker een goede handtas om te citytrippen. Dus zoek je nog een goede voordelige handtas, raad ik die echt aan. Want op de website zijn ze volgens mij ook in het zwart te koop. Dan heb ik deze hele leuke tas van Naked. Die heeft ook aan de zijkant zo slangenprint. Heel erg mooi. En op de riemband staat ook zo heel vaak Naked. En als je hem open doet, hij heeft echt hele ruime vakken. Je hebt hier van voor, je hebt hier een vak, je hebt van achter een vak en dan heb je nog een rits. Dit is ook echt zo'n fijne tas waar gewoon heel erg veel in kan. Staat ook super stylish bij outfits. Ik vind dit echt een hele handige tas. Ik ben persoonlijk niet van de super grote handtassen, want die zwarte van Armani is voor mijn doen echt al groot. En ik heb echt een hekel aan grote handtassen, omdat ik daar gewoon alles in moet zoeken. En dat vind ik gewoon niet fijn. Maar daarom vind ik het heel leuk dat ze ook kleine handtassen hebben met gewoon veel vakken en veel ruimte. Dan heb ik alsnog een kleine tas, maar kan nog steeds veel in. Dus deze van Naked ben ik ook heel blij mee. Die hebben ze volgens mij denk ik ook nog wel op de website. Dan als volgende heb ik deze super leuke buiktas. Maar ik draag hem eigenlijk zo rond mij. Maar je kan hem ook rond je middel dragen. Die is van Fila. Die heb ik eens gekregen voor mijn verjaardag van Silke. Hele leuke tas. Super handig. Binnenkort als ik met mijn zus naar Disneyland ga, lijkt het me ook handig om deze mee te nemen. Past ook gewoon mijn vlogcamera in. Ik ben nog in twijfel of ik deze meeneem of die van Mila Moon. Omdat ik die ook in Parijs bij had. Maar dit is eigenlijk ook wel handig voor in een pretpark. Het hangt gewoon rond je. Je hoeft er geen omkijk naar te hebben. En ja, is heel leuk. Holografisch ook. Als volgende heb ik dit tasje van Michael Kors. Die heb ik volgens mij in 2019 ook in Keulen gekocht. Was mijn eerste merktas, denk ik zelfs. Ja, die vond ik toen zo leuk. Omdat het gewoon heel vaak Michael Kors erop staat. Hier hangt ook nog zo'n extra detail aan. Ik heb hem trouwens al heel lang niet meer gebruikt, moet ik wel zeggen. Omdat ik zo graag afwissel van tassen. En als ik dan weer eentje aan het gebruiken ben, dan gebruik ik die weer maanden, iedere dag aan een stuk. En dan vergeet ik weer allemaal andere tassen totdat ik weer eens afwissel. Daar gaat gewoon ook genoeg in. Portefeuille, alles. Ik ben niet iemand wat 100.000 dingen in zijn handtas heeft zitten. Dus op zich valt dat voor mij heel goed mee. Maar dat is deze van Michael Kors. En dan heb ik het meest bekende basic tasje van Michael Kors. Van hun collectie. Die zit al jaren in hun vaste collectie van handtassen. Dat is gewoon deze zwarte. Ik had hem toen gezien bij Masha van Beauty Gloss. Zij had die echt al jaren als standaard tas. Ik weet niet of ze nu nog heeft. Ik heb hem al lang niet meer gezien in vlogs. Maar ik weet dat zij deze ook altijd had. En hij is ook gewoon groot. Is ook iets groter dan die witte. Past ook gewoon weer veel in. En ja, past gewoon bij alles ook, want het is gewoon zwart, basic en ja, deze blijft tijdloos. En mijn laatste nieuwe aanwinst, wie mijn vlog van Parijs gezien heeft, heeft deze tas sowieso ook al voorbij zien komen, want die heb ik namelijk ook in Parijs gekocht. En dit is nu de tas wat ik bijna iedere dag gebruik. Dus zoals ik zeg, nu vergeet ik weer allemaal andere tassen en gebruik ik op het moment altijd deze. Ik ga echt door fases. Dat is deze van Zadig & Voltaire. Ik heb 4 dagen erover getwijfeld om hem te kopen. Dat kan je ook in de vlog zien, daar benoem ik het ook. Ja, omdat die voor mij nu toch best wel prijzig is. En ik niet heel snel heel veel geld kan uitgeven aan een handtas. Maar ik vind deze echt super mooi. Hij heeft ook 2 van die hengsels. Ik weet nog steeds de benaming niet. Je kan hem zo rond je hangen. En dan heb je hier ook nog een korte. Dan kan je hem eigenlijk ook zo als mini bag over je schouder dragen. En dan kan je dat lange gedeelte er ook makkelijk afhalen. Hij is super mooi en hij gaat magnetisch open en dicht. Hij heeft zo hier 2 bolletjes. Dat zijn dan magneetjes. Hier kan je dan ook je portefeuille stoppen. En het fijne is dat die ritsen ook nog open kunnen. En de tas gaat dus echt helemaal tot beneden. Mijn hele hand zit nu in de tas. Die gaat helemaal tot beneden, kan je hem nog vullen. Dus dat is ook heel fijn. Ook heel fijn als je op een plek bent waar veel zakkenrollers, of als je in het buitenland bent, is het ook heel fijn als je hier dan echt bijvoorbeeld je portefeuille of zo zou steken. Dan moeten ze echt al dit open doen en er helemaal met de hand in gaan. Ja, dus dat gaat niet gebeuren. Dus qua veiligheid is deze ook echt heel fijn. Ja, en ik vind hem ook gewoon super mooi met het logo van Zadig & Voltaire. En van achter heb je ook nog een extra rit. Dus ja, dat is nu op het moment mijn meest gebruikte tas.
En zo, dit waren al mijn handtassen. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om deze video te zien. Laat in de comments achter wat jouw favoriete handtas is of wat voor een soort tas gebruik jij. Heb je liever grote, ruime handtassen of ook zoals mij het liefst schoudertasjes? Laat het zeker weten, vind ik altijd leuk om te lezen. Vergeet ook niet te abonneren hier beneden als je het niet gedaan hebt. Druk ook op het belletje om iedere week een melding te krijgen als mijn nieuwste video online staat. En dan zie ik jullie heel graag volgende week weer in mijn nieuwe video. Doei!